Nee, geen probleem, geen probleem. Mijn excuses, maar ik had geen internetverbinding. Lukt het niet. Ja. Ja. Oké, okay, ik zie dat de opname gestart is, Mirce, dus u mag van start van de goedpuntjes. Oké, en puntje 1 vragen wij uw goedkeuring voor de budgetwijziging 2023 voor de erkende kerkbesturen Sint-Pieters. Dat gaat eigenlijk over een technische aanpassing. En puntje 2 vragen wij uw goedkeuring voor een ontwerp van een renovatiehuurovereenkomst voor het begin of 20 met VZW Camino. Een momentje schepen, er is een tussenkomst van collega Wattigem. Ja, dank u wel, collega's van de schepen. Die overeenkomst die nu gemaakt wordt, kunt u mij vertellen hoeveel vandaag de huurprijs bedraagt die de VZW Camino betaalt, in plaats van inderdaad die overeenkomst die men opstelt. Dus ik neem aan, of, ik lees dat vanaf op sedert 2020, dat daar gehuurd wordt dus aan de stad. Dus er is daar sprake van een bepaalde huurprijs. En hoeveel zou die huurprijs vandaag op jaarbasis dan bedragen? Ja, die worden net vermeld. Het is een beetje anders eigenlijk, denk ik. Like dat ik in mijn hoofd heb. Hè. Is zo dat de VZW Camino eigenlijk het klooster bezet. Hè. Dus vroeger was het zo dat er een erfpacht is gegeven voor, ja, ik weet het niet, 100 jaar... aan de beheintjes, aan de zusters. En zij hadden eigenlijk het beheer van al die huisjes. Op een bepaald moment, toen er nog drie zusters of vier zusters levend waren, hebben zij in 2020 gezegd van kijk, wij willen af van die erfpacht, wij zijn te oud. Dat ook in zusterkanker. De andere gingen ook verhuizen naar een rusthuis. En zij hebben de erfpacht teruggegeven, gratis, aan de stad Brugge. Maar zolang dat zij daar nog wilden wonen, wel met de overeenkomst dat het klooster werd bezet nog door de zusters. Nu wordt dat klooster ook te groot en is er eigenlijk een soort andere overeenkomst. Er is een pand die leeg staat en de VZW Camino gaat dus voor €370.000 verbouwingen doen aan dat pand. En dat is ongeveer €1200 als je dat uitrekent op maandbasis. En zij krijgen dat eigenlijk nu kosteloos, een soort met een renovatiehuurovereenkomst. Gaan zij dat renoveren en gaan zij daar dan in. En dan zal eigenlijk op termijn, van zodra dat huis wellicht leeg is, dat klooster ook vrijkomen. Snap je het? Ja, ik snap het, maar er zijn goed en ook huurinkomsten natuurlijk. Dus die staan duidelijk in het... Ja, maar die huren over, ik kan dat niet van buiten. Maar ik zou dat graag weten. Over al die huisjes, dat was vroeger heel weinig. En nu wordt dat eigenlijk telkens als er eentje bij komt, wordt dat eigenlijk een beetje genormaliseerd. Ja, en kunt u dat melden, hoeveel die huurinkomsten zijn? Want, in totaal? Ja, inderdaad, op jaarbasis. Hè? Ja. Ja, dat moet nou. Ja, want de huurinkomsten, natuurlijk, die vallen weg. Het staat er letterlijk in het besluit, dus die zullen wegvallen natuurlijk. En ja, maar het is, kunt... ze vallen weg voor het nummer 20, dus dat wil zeggen, nu staat het leeg, hè? Het is niet dat dat nu verhuurd wordt. He? Ja, ik lees dat er een huurovereenkomst bestaat, dat er huurinkomsten zijn en dat die... Ja, maar voor het klooster, voor de huisnummers, ja. 22A, 22B en 30. En het zijn eigenlijk die dan op termijn vrijkomen als dat huis in orde is. Dus maar wat is die vraag? Wil je alle huren weten? Van alleen hoeveel de huurinkomsten op jaarbasis bedragen sinds het jaar 20. Tot en met 23 neem ik aan, want de huurovereenkomst die wordt nu ontbonden. Dus alleen wat daar de huurinkomsten waren van, op jaarbasis, het is een eenvoudige vraag van de afgelopen jaren. Hè. Ja, alleen, want die inkomsten vallen weg natuurlijk en in de plaats wordt het pand, zal het gerenoveerd worden. Daar staat er wel een bedrag tegenover, €370.000. Ja. Het wordt wel vermeld, dus dan pas kun je een analyse maken van dit dossier natuurlijk. Hè. Dus het is een eenvoudige vraag, hoeveel huurinkomsten dat de stad vandaag ontvangt voor van die VZW Camino Brugge. Voilà, dat is de vraag, op jaarbasis. Ja, we gaan dat opzoeken. Hè? Ja, ik wil dat nu niet van buiten zeggen. Ja. Oké, ja, dank u wel. Ja. Ik dacht dat het niet verhuurd was, dat nummer 20. Dat is mijn... Zoals ik het herinner, was het zo. Maar
zwart. Ik ga nog even het zekerste nagaan en vragen als er, dat huur over in, allez, als er daar huurinkomsten van waren. Nee? Oké, dank u wel. Dan in puntje 3 vragen wij uw goedkeuring voor het uitoefenen van het verkooprecht voor de ingehuurde ruimte in de Katelijnstraat 105. En daar dus, heeft de collega Nijrink een paar vraagjes bij. Ja, ja, goedenavond Schepen, voorzitter. Een mooi dossier. Wordt de lokale nood van de Stedelijke Academie volledig opgelost met deze aankoop? Dat is mijn eerste vraag. En mijn tweede vraag is, de leerlingenraad vraagt al een tijdje een oplossing voor een overkapping voor regenachtige dagen op de speelplaats. Is er daar al een oplossing gevonden ondertussen? Ja, dat kan niet, dat weet ik niet. Dan ga je moeten vragen aan de schepen van onderwijs wat dat die capaciteit is van die leerling. Ik weet dat die twee scholen, zowel DKO als de academie, zeer succesvol zijn en altijd meer inschrijvingen hebben. En eigenlijk het dossier dat ik voorleg is eigenlijk de aankoop in plaats van de huur. Dus dat betekent dat wij jaarlijks ongeveer een 94.000 euro, dacht ik, betalen. En door het eigenlijk aan te kopen, hebben wij eigenlijk op 17 jaar... Ja, die exploitatiekost, die investering eigenlijk al een stukje terugverdiend. Dus ik vond dat eigenlijk een nuttige aankoop. Dat is ook goed, beter voor het budget, omdat we dat een investering is en een huur is een exploitatiekost. Dus voilà. Maar hoe dat zit met het aantal leerlingen, dat ga je aan schepenpillen moeten vragen. Nee? Goed. Je kunt ook wel noteren en meenemen, maar ik weet niet alles. En dan de vraag van die overkapping op de speelplaats. Ja, dat zit niet bij mij. Dat is dan bij Minou, die dan een overkapping moet voorzien. Hè, maar dat weet ik niet. Dat zit bij de dienst facilitair beheer. Oké, dank u wel. Prima, dan kunnen we naar punt 4. Ja, in puntje 4 vragen wij een goedkeuring voor de belasting op de huis-aan-huisverspreiding van niet geadresseerd drukwerk en gelijkgestelde producten. Eigenlijk een technische aanpassing dat de dienst voorstelt. Prima. Maar qua tarief en zo verandert er niets. Ja. Ja, maar... collega Van Tegel, u wou tussenkomen 4. Ja, dank u wel. We willen schepen toch een technische aanpassing. Ik lees dan toch dat het hier gaat over tal van bezwaren, lees ik in de stukken. Ik weet niet hoeveel bezwaren er daar zijn. Het gaat over een ontvangst voor de stad van 1,205.000 euro. Een aanzienlijk bedrag die begroot wordt. Heb je zicht op hoeveel ontvangsten er hier in bezwaar zitten op jaarbasis? Nee, dat heb ik geen zicht op. Ik kan dat wel opvragen. Maar het gaat erom dat die bezwaren, dat is niet omdat ze bezwaar krijgen, dat ze daarom gelijk krijgen. Maar eigenlijk na ervaring van de invoering hebben ze wel gezegd, ik denk dat er vooral een probleem is met een verwijzing naar een online formulier. En ook het feit dat men soms een keer op de verdelers probeerde af te schuiven. Dus dat wordt nu eigenlijk verduidelijkt op verzoek van de dienst Financiën. Maar uw vraag, ja, dat zijn allemaal, je mag me dat niet kwalijk nemen, dat zijn details op iets. Moest ik, de bezwaren worden ook niet door mij behandeld uiteindelijk. Dat zijn de diensten die aftrekken. En zullen de aanpassingen aan uw reglement, of aan het wat men hier voorlegt, zullen die de bezwaren doen wegnemen, denkt u? Ah, wel, men dat wil meer rechtszekerheid en duidelijker zijn, hè? Ook in het aangifteformulier. Maar als u dat wil weten, kun je schriftelijke vraag stellen. Hè? Ja. Dan kunnen we dat een keer opzoeken. Hè? Ja, ik denk dan toch dat er iets aan de hand is. Hè? Anders zou u dat... Allee, zou u dat niet voorleggen ook, denk ik. Het gaat over een aanzienlijke inkomst voor de stad. Die inkomsten worden geïnd, maar men wil gewoon, men roept een beetje altijd dezelfde bezwaren in, maar men wil het nu duidelijk stellen. Voilà. Ja, ik zal een keer om daaromtrend een vraagje stellen. Ja, dat is goed. Ja, merci. Ja. Dank u wel. Puntje 5 van Schip. Ja, en puntje 5 vraag mij uw kennisname van de vierde aanpassing meerjarenplan 2025, waarbij dat er enkele technische opmerkingen waren van het administratief toezicht. Dan in puntje 6 vraag mij uw goedkeuring van verschuiving van nominatieve toelagen naar exploitatiebudget.
gaat eigenlijk over drie zaken die in de begroting waren geschreven van VZ2 Brugge Plus en die niet worden gedaan op verzoek van dit openbaar domein. En dan in puntje 7 vragen wij uw goedkeuring voor een raamovereenkomst voor het leveren en lossen van geschilderde planken voor zitbanken. Dus zodanig lieten we dat ook doen door SOBO. Maar ja, zoals overal is er heel weinig personeel en dus daarom zetten we een raamcontract in de markt, omdat dus de banken ook netjes mooi geschilderd zouden blijven. In puntje 24 vragen wij ook uw goedkeuring voor de wijze van hunnen voor het groenonderhoud in het openbaar domein, meer bepaald de wijze van hunnen. Ja. Ja, is er een vraagje? Nee. Oh, sorry. En dan in puntje 9 vragen wij uw goedkeuring voor de centrale begraafplaats, meer bepaalde omgevingsaanleg voor sterrenkinderen. Is daar een PowerPoint van? Ik weet niet als Katrien hier is. Daar is inderdaad een PowerPoint van schepen. En ik zal die brengen als dat okay. Nodig is. Ja, okay. Perfect, dank u. Goedenavond iedereen. Even het scherm delen. Ik heb het geluk om jullie vanavond door het ontwerp voor de omgevingsaanleg van de begraaftuin voor sterrenkinderen te loodsen. Eerst heel kort situeren. Die begraafplaats voor sterrenkinderen, denk de nood, is maatschappelijk al omgekend. Hè. Mensen die een vroeggeboren kindje verliezen, hè, die hebben de vraag om die ook op een waardige manier te kunnen begraven. Momenteel zijn daar nog niet voldoende mogelijkheden voor in de Brugse Kerkhoven. Vandaar dat wij een dossier hebben opgemaakt om dat te gaan uitwerken. En wij zouden dat voorstellen om dat te realiseren op een van de begraafvelden in de centrale begraafplaats op Assenbroek. Eigenlijk het begraafveld redelijk dicht tegen de Congostraat dat hier rood omcirkeld staat. Als we daar wat op inzoomen, dan zie je dat op vandaag het groene veld is die hier aangeduid staat. Dat is eigenlijk een veld die nog leeg is op vandaag van ongeveer 1130 vierkante meter. Waar wel een aantal bomen staan, zoals dat eigenlijk over de Hanse stedelijke begraafplaats het geval is. Hè. Waarbij we zeker ook voorstellen, de bomen zijn de groene bolletjes op de kaart, om die ook te gaan behouden. Hè. En waarbij wij eigenlijk voorstellen om dit begraafveld om te toveren tot een tot de begraafplaats voor sterrenkinderen, met eigenlijk drie grote zones. Hè. Een zone voor asverstrooiing, een zone eigenlijk een vrij begraafveld, hè. En een zone waar meer gestroomlijnd begraven wordt in zandgraven. Ik ga eventjes op elk van die drie zones inzoomen. Hè. Wel meegeven dat er tussen die zones een pad loopt. Hè. Dat is eigenlijk het pad hier. En dat die zones ook afgescheiden worden van de rest van de begraafplaats door een haagblok van hulst die gezet wordt. Hè. Waarbij ook die bestaande bomen behouden worden. Die staan ook op het plan aangegeven. Hè. Als we gaan naar die eerste zone, dat is eigenlijk die zone waar een strooituin wordt voorzien. Dat is de zone hier links op het plan. Dus daarvoor zien wij eigenlijk een aangepaste beplanting met tulpen, met maagdenpalm, eigenlijk een soort prairietuin, hè, met ook prairielelies, waar eigenlijk strooien kunnen gedaan worden. Hè. Een strooiweide, maar dan wel een fleurige strooiweide wordt daar voorzien. Hè. Waarbij ook een kunstwerk rond de strooiweide wordt geplaatst. Het kunstwerk maakt geen onderdeel uit van dit dossier, dat wordt in een latere fase toegewezen. Hè. Dat is die eerste zone voor asverstrooiing. Er is ook een tweede zone hier voor het begraven van biologisch afbreekbare urnes of kistjes. Hè. Die zone wordt eigenlijk uitgevoerd als een heidetuin. Dus elke kleur dat je ziet is eigenlijk een aparte soort heide, struikheide die daar voorzien wordt. Hè. Telkens met aparte momenten van bloei, ook aparte kleuren van bloei. Door die begraaftuin worden zones voorzien waar flagstones worden aangebracht. Dat zijn eigenlijk de stippenlijnen op de kaart. Hè. En op die stippenlijnen worden eigenlijk verspreide stenen gezet, zodat mensen van op het centrale pad door die begraaftuin kunnen. Er worden ook een aantal zwerfkeien voorzien, dat zijn eigenlijk de sterkes op de kaart. En er worden ook een aantal zitmeubels voorzien, dat zijn eigenlijk telkens de bruine blokken, met hier dan telkens een visualisatie van hoe die zitelementen eruit kunnen zien.
Dan de derde zone is de zone rechts op de kaart. Dat is een zone waar we zandgraven en urnenzandgraven voorzien. Dat is een zone waar met concessie begraven zal worden. In een meer wat klassiekere setting, waarbij we eigenlijk voorzien om die zone van de zandgraven te gaan omlijnen met haagjes van schijnhuls. De foto staat hierop. Met dan eigenlijk zandgraven, met daartussen ook een zone die in laagblijvende bloeiers wordt aangebracht. Dat zal waarschijnlijk thyme zijn. Dat gaan thymematten zijn die daar aangebracht worden. En dan eigenlijk ook weer flagstones om het geheel toegankelijk te maken. Misschien nog even ook inzoomen op het centrale pad. Gewoon een inzoom, dus eigenlijk een pad in een biopolymeer met een sandwichconstructie, zodat de bomen daar ook niet beschadigd worden. Dat is het ontwerp in vogelvlucht, met de drie zones. En dan misschien nog eventjes de projectplanning. Dus wij gaan nu naar de gemeenteraad met ontwerp en wijze van hunnen, om dan eigenlijk in de loop van het voorjaar de aanbestedingsprocedure te laten lopen, zodat we in het ideale plantseizoen in het najaar kunnen uitvoeren, een uitvoeringstermijn van 45 werkdagen en een raming BTW inclusief van €130.000. Zo, dat was de toelichting. Dankjewel, Joachim. Dankjewel. Een mooie toelichting en een mooi dossier, denk ik, voor jou. Is dat in het leven van mensen kan overkomen en dan toch een speciale plaats krijgt. Geen vragenschepen erbij. Ja. Puntje 10. Vragen wij uw goedkeuring voor de meerwerken van het reinigen rond PFAS bij het inrichten van katlijnen. En daarbij zou collega Nerink een vraagje willen stellen. Ja, heel kort, voorzitter, schiet mijn collega's. Is de oorzaak gekend van de vervuiling met PFAS? Is dit ook veroorzaakt door de site van Bombardier? Zoals blijkt uit de kaarten van de Vlaamse agentschap, of is er een andere oorzaak? Joachim, kun jij daarop antwoorden? Ja, absoluut. De oorzaak is niet gekend. Het is zelfs zo dat wij voor de werken laten we altijd een technisch verslag opmaken, een technisch bodemverslag. Uit dat technisch bodemverslag kwam naar voren dat die grond negatief scoorde, dus onder de norm zat voor PFAS, waardoor de werken dan ook gewoon aangevat zijn. Maar dan hadden wij daar met een grote besmetting van Japanse duizendknoop. Dat is hier ook al eens gepasseerd trouwens op het brek en ook op de gemeenteraad. Een verrekening om de extra kost voor dat bestrijden van die Japanse duizendknoop uit te voeren. Wat houdt die bestrijding in? Die bestrijding houdt in dat een hoop aarde waar die Japanse duizendknoop zit uitgegraven wordt en dan apart verwerkt wordt. Vooraleer dat verwerkt wordt, is dat op een depot gestockeerd, is dat door de verwerker ook nog een keer apart beproefd. En uit die proef is een overschrijding gekomen, een lichte overschrijding voor gebruik van die gronden buiten de kadastrale werkzone. Maar heel uitdrukkelijk wil ik wel meegeven, geen overschrijding voor gebruik van die gronden binnen de kadastrale werkzone. Dus je mogen blijven die grond verwerken binnen de kadastrale werkzone, binnen het parkgebied. Maar je mogen ze niet uit de kadastrale werkzone halen en elders gaan deponeren, zonder dat ze gesaneerd is op die PFAS. Maar die oorsprong daarvan is zeer moeilijk om na te gaan. We hebben dan ook tegenproeven laten doen. Uit die tegenproeven bleek weer, die resultaten kwamen overeen met die eerste proeven die op die aparte hoop grond gedaan waren. Maar de bron, het is een terrein die meermaals vergraven is in het verleden. Het is een terrein die wel een voorgeschiedenis heeft. Maar het is moeilijk om te achterhalen wat de juiste oorsprong daarvan is. Maar we zitten, wil ik wel benadrukken, we zitten voor het gebruik van die grond in parkgebied, zitten we niet boven de norm. Maar voor het afvoeren van die grond en buiten de kadastrale werkzone gaan verwerken, zitten we wel boven de norm. Vandaar de logica ook is om die grond die afgevoerde grond te verwerken. Motief 2 in de zin, denk ik, om te hissen van wat is daar nu de oorsprong van? Gezien de historiek van dat terrein is dat zeer moeilijk om dat na te gaan. Het belangrijkste is dat we als stad de nodige stappen gezet hebben, dat de nodige monsternames zijn gebeurd en dat wij die grond ook laten verwerken conform de regelgeving. Oké, dank u wel. Voilà, dan denk ik dan puntjes gedaan zijn. Klopt, Schepen. Wij zijn door uw punten heen. Dan geef ik graag het woord aan Schepen de Bon. Ja, dank u wel, collega's. Het eerste graag is we zijn klaar met het gemeentelijk corrupt Fort Lapin. De definitieve vaststelling, en ik denk dat Ans daar zeer kort zal een presentatie op geven, vooral wat is er aangepast.
Hans, ik hoor u Hans, niet. Hans, uw micro staat nog uit, zie ik. Ja. Ja. Nu zou het moeten beter zijn. Okay. Prima, wij horen nu. En de presentatie is ook zichtbaar, dank je. Oké, dus het gaat over het trip Fort Lapin. Hier ziet u, dat is de site op Sint-Josef tussen de Ring en de Pandebiekenstraat. Op vandaag zijn daar twee BPA's van taal. Dus de visie was langs de ring om de beeldkwaliteit daar te gaan verhogen en de woonkwaliteit van Sint-Josef zelf ook te gaan versterken. De gemeenteraad heeft in mei het ontwerp voorlopig vastgesteld. Dat is dan in openbaar onderzoek geweest. Hier ziet u het planproces van RUP, dus we zijn op het einde. Dus na de voorlopige vaststelling door de gemeenteraad is er een openbaar onderzoek gebeurd van 60 dagen. Daarna heeft de GECORO, dat is ook digitaal bepaald, alle binnengekomen adviezen en bezwaren gebundeld en een gemotiveerd advies uitgebracht. Ze hebben dat gedaan in de zitting van 13 december. En nu ligt eigenlijk de definitieve goedkeuring voor aan de gemeenteraad, die nog ten opzichte van het ontwerp aanpassingen kan doen naar aanleiding van zaken die opgemerkt zijn tijdens het openbaar onderzoek of door de GECORO. Dus tijdens het openbaar onderzoek zijn er twee adviezen binnengekomen van de deputatie van de provincie en het departement omgeving. Er zijn er 39 bezwaarschriften ingediend, waarvan 31 identieke en 1 te laat, waar de GECORO ook geoordeeld heeft om die te behandelen. Het advies van de deputatie was voorwaardelijk gunstig advies. De voorwaarde ging over de zones stedelijk wonen B en C, die hier met zwart zijn aangeduid, waar dat men gevraagd heeft om daar de woonfunctie te verplichten om in overeenstemming te zijn met het gemeentelijk structuurplan Brugge. Het is zo dat het structuurplan zegt dat daar verweving, dus dat kantoren daar mogelijk zijn en verweven met het wonen. Het RUP ambieerde dat ook, maar stelde niet uitdrukkelijk dat dat een nevenbestemming moest zijn. Dus de GECORO stelt voor om dat zo aan te passen, om die kleinschalige kantoren in nevenbestemming op te nemen in de voorschriften en toelichtend erop te duiden dat het niet de bedoeling is om hier autonome kantoren, eigenlijk een project uitsluitend uit kantoren, toe te laten. Dan had de deputatie ook nog enkele opmerkingen op vlak van juridische vereisten en algemene andere opmerkingen en aandachtspunten. Dat gaat over iets dat vergeten is op het grafisch plan, een artikel dat moet verduidelijkt worden, een pijl die moet doorgetrokken worden. Dus die zaken worden voorgesteld om aan te passen. Dan het advies van het departement omgeving is gelijkaardig aan dat van de provincie over die autonome kantoren. Dus hier doet de GECORO dezelfde aanpassing als bij het advies van de deputatie. Dan zijn er verschillende bezwaren ontvangen. Een eerste bezwaar is om aan de Graaf de Mullenaarlaan nummer 72 ook nummer 72 naast nummer 74 op te nemen binnen die gele aanduiding. Om zo de projectzone optimaal te kunnen laten ontsluiten. Omdat daar ook een pijl is voor fietsverkeer. Dus de GECORO staat voor om de projectzone aan te passen en dus te vergroten. Er is er een bezwaar van Elia toegekomen. Eigenlijk waren daar geen opmerkingen in opgenomen. Dus dat is gewoon kennis nemen van bezwaar, maar het vergt geen aanpassingen. Een derde bezwaar ging over de bouwmogelijkheden die het RUP voorziet hier, ter hoogte van die rode aanduiding, ter hoogte van de Graaf de Mullenaarlaan, waar nu nog een opening is in het straatbeeld, omwille van verlies van zonlicht in de tuin op nummer 41 en enkele sociale aspecten. De GECORO heeft kennis genomen van bezwaarschrift, maar heeft ook gemotiveerd waarom dat ze stelt dat het bezwaar niet gegrond is en stelt dus voor om geen aanpassingen hieraan te doen. Een vierde bezwaar is van langs de Fort Lapin opmerkingen en zaken inname van tuin door een stedelijke groenzone, wat de GECORO oordelen niet gegrond te zijn, omdat het eigenlijk verwees naar een voorontwerpversie. In het ontwerp is enkel nog maar een groene pijl voorzien. Er is ook bezwaar tegen het architecturaal accentpunt, de nabijheid. Dus stelde de GECORO voor om dit te verschuiven in oostelijke richting. En de GECORO oordeelt dat het bezwaar tegen het verdwijnen van de ontsluiting van hun tuin via het garagecomplex eigenlijk geen aanpassingen van het RUP vergt, dat het eigenlijk los van het RUP moet geregeld worden. Dus het voorstel aan de gemeenteraad is om het advies van de GECORO bij te treden, behalve voor wat betreft het architecturaal accentpunt. Maar daar kom ik straks bij een volgend bezwaar op terug, waarom dit is. Een vijfde bezwaar is over de visie op parkeren in de voortuin. Iemand die een andere mening heeft daarover. De GECORO heeft daar kennis van genomen, maar houdt vast aan de grondige onderbouwing die in het voorliggende RUP is opgenomen. Dus hier ook zijn er geen aanpassingen aan het RUP te doen.
Een zesde bezwaar is van iemand die vindt dat er te weinig rekening gehouden is met de aanwezige winkelruimte in het bouwblok. Dus waar dat de rode, waar dat de zwarte cirkel staat, dat er eigenlijk geen middenweg is, ofwel verandert er niets, ofwel moet de handelszaak verdwijnen en komt er gewoon een woonontwikkeling. Er is ook onduidelijkheid over de gefaseerde ontwikkeling. Dus de GECRO heeft kennis genomen van het bezwaar, staat voor om bij de projectzones duidelijker op te nemen dat een gefaseerde ontwikkeling wel mogelijk is, ook om dan in die tussenstappen wel bestaande activiteiten daar te kunnen behouden. En ze merkt ook op de GECRO dat er bij de netto vloeroppervlakte over die 400 vierkante meter dat best verduidelijkt wordt dat het gaat over netto vloeroppervlakte. Dan een bezwaarschrift 7 gaat over het perceel op de hoek van de Duitse Steeweg met Fort Lapin. Het bezwaar is tweeledig. Enerzijds is de vraag om de projectzone, dus die gele contour, uit te breiden met hun eigendom. Omdat dat een meerwaarde is voor het geheel. Ze voegden ook een voorstel toe. En dat ziet u hier rechtsboven. En een tweede vraag was om eigenlijk in het binnengebied de herbouw mogelijk te maken van de aanwezige gebouwen. Wat op vandaag binnen het RUP niet mogelijk is. De GECRO heeft kennis genomen van bezwaar en stelt in te gaan op het eerste onderdeel. Namelijk om eigenlijk de projectzone, dus die hele contour, uit te breiden met hun eigendom. Maar stelt dan vervolgens voor om niet in te gaan op het tweede onderdeel van bezwaar. Omdat in het RUP wordt het wel mogelijk om, als je hier een nieuwe ontsluiting voor zacht verkeer voorziet, dat je dan wel bijkomende gebouwen kan oprichten. Dan het bezwaar 8 tot 38. Is eigenlijk een bezwaar die door verschillende mensen rondom het bouwblok tussen Graaf de Meulenaarlaan en Fort Lapin is ingediend. Dat is aangeduid met die blauwe cirkels door wie dat er bezwaar is ingediend. Dus zijn vooral de omwonenden van het gebied met het parkje en de garageboxen. Algemeen, de grootste bezwaren zijn tegen de hoogte en implanting van de toegelaten bebouwing, zowel langs Fort Lapin als in het binnengebied, omwille van het feit dat er niet zo duidelijk is hoe hoog die worden, dat er ruimte is voor vrije interpretatie door de ontwikkelaar, dat er bezwaar is omwille van visuele hinder en inkijk op vlak van schaduw. Ze vragen dus eigenlijk om een lagere bebouwhoogte in het binnengebied te specifieren om hinder naar hen toe te voorkomen. Er is ook een bezwaar uit tegen bijkomend verkeer, het feit dat de garageboxen daar verdwijnen. Bezwaar omdat risico is op schade door bemaling, als men daar ondergrondse garage voor ziet. Ook een bezwaar omwille van kap van bomen in het park, risico op wateroverlast, verlies van buffer. En bezwaar tegen toelaten van niet-woonfuncties. De GECRO heeft die bezwaren allemaal behandeld. En stelt enkele aanpassingen voor, namelijk dat verordenend moet opgenomen worden dat in het dakvolume maar één bouwlaag mag ingericht worden, om zo te vermijden dat er twee bouwlagen in een denkbeeldig dakvolume worden voorzien. De GECRO stelt voor om bij de bepaling van het architecturaal accentpunt te verduidelijken dat het eigenlijk gaat over twee bijkomende bouwlagen met een plat dak. En dat het aangrenzend dan een volume van twee bouwlagen lager moet zijn, zodanig dat de accent tot zijn recht komt. De GECRO stelt ook voor om het accentpunt, dus die hele bol, te verplaatsen naar rechts. Dus rechts ziet u het voorstel van de GECRO, wat dat zou worden. De GECRO stelt ook voor om de strook van 20 meter achter die tuinen van de Graaf de Meulenaarlaan, om die roze arcering daar weg te laten. Dus om daar geen mogelijkheid te geven om daar de mogelijkheden van volumes op te richten. En de GECRO stelt voor om ook op te nemen in de voorschriften dat verkeerskundig onderzoek moet toegevoegd worden. Het voorstel is om het advies van de GECRO bij te treden, behalve voor wat betreft het architecturaal accentpunt in de projectzone Oost. Dus om dat eigenlijk niet te voorzien, dus dat accentpunt eigenlijk te schrappen. En daarnaast staat het college voor om bij de motivatie van het behandelen van de bezwaren in zaken bemaling en in zaken de waterbarend vermogen, om daar een aanvullende motivatie aan toe te voegen. En dan een laatste bezwaar was iemand die niet akkoord ging met de sloop van hun woning, maar dat was niet het geval dat het RUP een woning zal slopen. Dus het GECRO staat voor om niet in te gaan op dat bezwaar. Dus conclusie is dat er nu aan de gemeenteraad voorgesteld wordt om kennis te nemen van de resultaten van het openbaar onderzoek en het advies van de GECRO, om het advies van de GECRO bij te treden, behalve wat betreft dat architecturaal accentpunt.
En om op twee punten die motivatie aan te vullen, het RUP is op die manier bijgewerkt tot een definitief RUP en zit bij het Edison-dossier voor de gemeenteraad. En dus tot slot is eigenlijk de vraag aan de gemeenteraad om het RUP definitief vast te stellen. Prima, dankjewel Hans. Ik zie enkele tussenkomsten. Collega Nering. Ja, goedenavond voorzitter Schippen. Ik heb nog een aantal bemerkingen of vragen. Een eerste is het feit dus dat het niveau tussen de tuinen van de Graaf de Mullenaarlaan en het Fort Lapping, dat is ongeveer 2 meter. Die tuinen zijn nu al heel erg drassig en watergevoelig. Dus als het bosje zou verdwijnen, die dus een grote capaciteit heeft om water te capteren, dan zal die wateroverlast in die tuinen nog toenemen. Mijn vraag is, hoe gaan jullie dat oplossen? Het kan toch niet de bedoeling zijn dat die mensen in hun kleine tuintjes een wadi aanleggen? Dan een tweede vraag. Als er effectief 5 bouwlagen mogen komen, dus ter hoogte van Graaf en Mullenaarlaan, dan zijn heel wat van die mensen eigenlijk hun zonlicht heel de dag kwijt. Zeker dus als je rekening houdt dus met dat het grondniveau 2 meter lager ligt. Dat kan toch niet de bedoeling zijn. Dan een derde bemerking. De inspraakvergadering die er geweest is, die was eigenlijk rijkelijk laat. Dus de mensen waren eigenlijk zeer laat op de hoogte. Waardoor dat ze maar 14 dagen niet meer hadden om bezwaar in te dienen. Ik zou gewoon vragen om in het vervolg toch te zorgen dat de mensen meer tijd hebben om dit te bestuderen en om een bezwaar te kunnen indienen. En dan een oude bezorgdheid van mij, dat is betreffende de vervanging van de Dampoortsluis. Ik heb het al een keer gezegd vroeger. Als we nu dus dat bosje opgeven, dan hypothekeren we een mogelijke oplossing. Dus ofwel moet er gekeken worden om de pakhuizen daar een stuk in te korten. Dus mijn vraag is, is er ondertussen een visie door de Vlaamse Waterweg? En heeft dat Brugge ook al een visie omtrent de oplossing? Want er zal ooit wel eens een vervanging van die Dampoortsluis moeten komen. Tot zover mijn vragen. Dank je wel. Prima, en dan ga ik misschien eerst nog de vragen of de tussenkomst van collega Bruggeman aanhoren. Zeg maar, Benedikt. Ja, goedenavond iedereen. Ik had een vraagje in verband met het roze deel die aangeduid is. Hey, artikel 4, zone voor stedelijk wonen. Maar wat wordt er daar juist mee bedoeld met stedelijk wonen? Okay. Allee, ja, ik zie dat hier in de legende bij die kaarten. Ja. Allee, ja, nee, daar staan kerngebonden wonen, stedelijk wonen A, stedelijk wonen B, stedelijk wonen C. Maar specifiek over die zone, wat bedoelt u met stedelijk wonen C? Prima, die vraag nemen we ook mee. En ik zie dat collega Reuze ook een vraagje heeft. Ja, inderdaad. Bedankt Olivier. Goedenavond allemaal. Heel kort vraagje. Ik wou gewoon eens weten wat die visie over parkeren in de voortuinen precies inhoudt. Oké. En dan hebben we collega Einhard. Pascal, shoot. Ja, collega's, heel kort. Deze buurt is ook gezien haar ligging zeer interessant of aantrekkelijk, gaat zo zijn, voor vakantiewoningen. Ik heb nog geen tijd gehad om het dossier ten gronde door te nemen, maar wat zijn de voorschriften voor wat betreft vakantiewoningen? Prima. Schepen of iemand van de diensten? Geen idee. Ik zou van de Dampoortsluis nemen, omdat dat eigenlijk niet onmiddellijk met daarop zit, maar de rest van de technische dingen laat ik even voor te beginnen aan Hans. Oké. Begin ik met de technische dingen?
Ja. Doe maar, Hans. Het eerste is het parkje. Dus het parkje dat je hier op beeldje ziet onder nummer 9. Daar de meeste bomen vinden zich hier. Dus eigenlijk is het voorstel om eigenlijk die arcering die hier op het ontwerprup voorzien was, om die arcering weg te laten, zodat er hier geen volumes meer in kunnen opgericht worden en dat stuk mensen zo behouden worden. In de voorschriften is het zo dat er, als er hier een ontwikkeling komt, binnen die hele contour moet daar een ontwerp opgemaakt worden en moet minstens 3000 vierkante meter aaneengesloten groen in het ontwerp voorzien worden. Op vandaag is die volledige groene zone 3000 vierkante meter. Met die roze arcering kan je langs de Fort Lapin misschien nog wat volumes oprichten, maar door het zo op te nemen in de voorschriften maken we misschien een interessantere ontwikkeling mogelijk met minstens de aanwezige oppervlakte groen die in die hele contour behouden wordt. Maar de bomen die dus aan de mensen hun tuin hier grenzen, die zijn uit die overdrukzone gehaald. Dan een tweede aspect over het accentpunt. 5 bouwlagen is eigenlijk de mogelijkheid door die hele bol. Dat is enkel de hoogte van die hele bol dat dit tijdens op het ontwerprup mogelijk gemaakt is. In de andere zones is het eigenlijk lager. Dus langs Fort Lapin kan eigenlijk maximaal 3 bouwlagen met een hellend tak. Meer achterin is het 2 bouwlagen met een hellend tak of 3 bouwlagen met een plat tak. En langs de Graaf de Mulenaarlaan gaat het over 2 bouwlagen met een hellend tak. Dus aan het accentpunt voorzag in het ontwerp dat ter hoogte van de bol 2 extra bouwlagen zouden mogen toegevoegd worden, wat komt op 5 bouwlagen. Het voorstel is eigenlijk nu om dit accentpunt te schrappen. Dus dan kan er hier geen 5 bouwlagen meer, maar 3 met een hellend tak. En het klopt inderdaad dat die tuinen lager gelegen zijn. Het gaat over 1, niet altijd 2 meter. Dus, maar er is wel inderdaad een niveauverschil, wat dat wel een impact heeft. Maar door die wijzigingen, dus het accentpunt weglaten, die tuin, die groenzone, die arcering weglaten, wordt de impact is dat veel minder. Dan de infomarkt was inderdaad 27 september, als ik me het goed herinner. En het einde van het openbaar onderzoek was 14 oktober. Dus klopt dat de mensen maar iets meer dan 2 weken hadden om nog hun bezwaren te motiveren. Dat is wel praktisch in de maand augustus niet meer mogelijk. Maar dat is iets om zeker mee te nemen, want we hebben die opmerking ook gehoord van mensen. Neem niet weg dat ze wel hun opmerkingen hebben op tijd kunnen indienen. Maar het is niet altijd even praktisch mogelijk. Dan over het roze deel van de zone voor stedelijk wonen. Dus die zone, dat is die, rechts heb je inderdaad in de legende bij het grafisch plan staat dan wat dat die zone is. Maar dan moet je eigenlijk de voorschriften erbij nemen. Dat is dus ook in de bijlagen. En dat is een uitgebreide, dat is een tabel wat dat er daar allemaal mogelijk is in die zone. Dus dat geeft enerzijds bestemmingsvoorschriften weer. Dus in de zone stedelijk wonen heb je stedelijk wonen B, want hier zitten we in stedelijk wonen B, duidt dan aan wat dat de bestemming is. In dit geval gaat dat over wonen is hier mogelijk, ook handelszaken zijn hier mogelijk. Ik heb ze nu niet van buiten voor mij, maar ik kan jullie zetten bij in het dossier. Dus dat is, naast het grafisch plan heb je ook altijd voorschriften die horen bij een RUP. Dus daar kan je de uitgebreid nalezen. Dus je hebt bestemmingsvoorschriften en inrichtingsvoorschriften die ook bepalen hoe groot iets mag zijn, hoe ver van de perceelsgrens dingen moeten opgericht worden. En dan een vraag over de visie op parkeren in de voortuin. Tijdens het traject van het RUP is dat uitgebreid onderzocht. Ook er zijn verschillende scenario's onderzocht, namelijk we gaan wel parkeren in de voortuin toelaten, of we gaan het niet toelaten, of doen we een tussenvorm. In de toelichtingnota zelf is daar een weerslag van gemaakt van die 3 verschillende soorten en waarom dan uiteindelijk gekozen is om in de voortuinen geen parkeren toe te laten, met uitzondering van de vergunde parkeerplaatsen die er op vandaag zijn. Dus ik kan wel doorgeven welke passage in de toelichte nota dat je er best nog een keer bij neemt om die visie wat beter na te lezen. En dan op vlak van vakantiewoningen zijn er ook dingen opgenomen in de voorschriften. Er zijn zones dat er vakantiewoningen toegelaten zijn. En daarnaast heb je natuurlijk altijd een reglement dat van toepassing is. Dus dat de vakantiewoning minstens een bepaalde oppervlakte moet hebben. Maar vakantiewoningen kunnen wel, zijn niet expliciet overal uitgesloten. Maar daar zou je moeten bepaalde voorschriften moeten erbij nemen.
Dan ook nog over de dampoort. Dus eigenlijk blijft daar de visie zoals in het begin gezegd. Hè. Zolang de Zitrup is gemaakt. Hè. U weet, er waren verschillende opties voor de verleggen van de dampoortsluis. Maar er is daar nog geen enkele stap verder, voor zover wij weten, door de Vlaamse Waterweg. Dus is daarop in die visie gemaakt. Moest daar veranderingen moeten in komen, is het dan eigenlijk aan Vlaanderen om daar planologische stappen in te nemen. Maar het college heeft eigenlijk beslist om niet te wachten op daarop, maar al dit erop te gaan maken. Dus op dag van vandaag, voor zover ik op de hoogte ben, mocht er iemand anders meer info hebben, mogen ze natuurlijk delen. Zijn daar nog geen verdere stappen als deze, Andries, dat je zelf daarnet opgezond hebt. Dank u wel. Prima, ik neem aan dat iedereen zijn vragen beantwoord heeft gekregen. Ja, dan kunnen we over naar het volgende punt, Scheven. Dank je wel, Hans, trouwens. Wat blijft? Het was nog een bedanking naar Hans voor de presentatie en verduidelijking. Merci. Dan een rooilijnenplan in de zaak der wegen is voor de Katelijne Idestraat en de Bleekrijstraat. Ja. Doe mooi, Frikke. Ja, ik dacht je stieren. Presentatie is zichtbaar, Frikke. Zien jullie de PowerPoints? Ja, die is zichtbaar. Dus de aanvraag betreft de bouw van 6 aan 1 gesloten 1 gezinswoningen, 6 bijhorende garages en 1 overdekte fietsenstalling met bijhorende infrastructuurwerken. De bouwplaats situeert zich in Assebroek, meer bepaald tussen de Katelijne-Edestraat en de Bleekerijstraat. Zoals je kan zien op de luchtfoto is de funderingsplaat vandaag reeds uitgevoerd. De aanvraag betreft dan ook een herneming van een vervallen omgevingsvergunning. Dus dit betreft dus een omgevingsaanvraag voor de bouw van 6 aan 1 gesloten 1 gezinswoningen, 6 garages en 1 overdekte fietsenstalling. Er zijn ook infrastructuurwerken, aanleg van 6 op een parkeerplaats, waarvan 3 op openbaar domein. Aanleg van een voetpad met 4 fietsbeugels en een groenzone. Wat er in het rood aangeduid staat, wordt overgedragen naar openbaar domein. Dus zoals eerder gesteld, is deze huidige aanvraag een herneming van een vervallen omgevingsvergunning. Met uitzondering van het aantal garages. 1 garage wordt gesupprimeerd voor een inpandige fietsenberging. Dus er worden nu 6 garages gevraagd in plaats van 7. Dit is hier het inplantingsplan. Dit is het rooilijnplan. De buitenste rooilijn is op de rooilijn op vandaag. De binnenste is de toekomstige rooilijn. Dan bezwaarschriften. Tijdens het openbaar onderzoek waren er 4 bezwaren ingediend. 3 bezwaren ervan hadden toepassing op de zaak der wegen. Enkel de aspecten uit de bezwaren die betrekking op de zaak der wegen worden hier besproken. Er was vrees dat er auto's zouden de percelen oprijden via de Bleekerijstraat. Maar het is wel duidelijk op de plannen dat er enkel toegang is voor voetgangers en fietsers via de Bleekerijstraat, niet voor wagens. De toegang tot percelen voor wagens is via de Katelijne-Idestraat, dus het bezwaar is ongegrond. Dan het tweede bezwaar was een vrees dat de huizen te dicht bij het fietspad gebouwd zullen worden. Maar naast het bestaand fietspad wordt er eerst nog een voetpad aangelegd. Dat is eigenlijk een scheiding tussen de huizen en het fietsverkeer. Dus dat is ook ongegrond. Dan het derde bezwaar was de inplanting van de Haagse parkeerplaatsen. In het oude inplantingsplan was er hier maar een inritbreedte van ongeveer 4 meter. Dat legde een hypotheek op een mogelijke ontwikkeling van garages verderop in de straat. We hebben toen de architect gecontacteerd. Hij heeft zijn plannen aangepast, waarbij dan de Haagse parkeerplaatsen werden opgeschoven. En de inritbreedte vermeerderde hierdoor tot 5,73 meter. Dat is een aanvaardbare afstand. Dus de gewijzigde plannen komen eigenlijk tegemoet aan het bezwaar, waardoor het ongegrond is. Dan naar aanleiding van de gewijzigde projectinhoud was er een nieuw openbaar onderzoek nodig. En tijdens het tweede openbaar onderzoek werd er opnieuw 1 bezwaar ingediend.
Het was hetzelfde bezwaar vanuit het, die ook in het eerste openbaar onderzoek kwam. Dus dat de woningen te dicht bij het fietspad zullen staan. Maar omdat er nog een voetpad tussen is, is het bezwaar eigenlijk ongegrond. Dan de adviezen. Het advies van mobiliteit is gunstig. Het advies van cluster openbaar domein is voorwaardelijk gunstig, met de voorwaarde dat de scheiding tussen openbaar en privé domein duidelijk dient te zijn aangebracht met een ander materiaal, ID1 boordstenen. Dan te beslissen. Dus de kennisname van de resultaten van het openbaar onderzoek. Er waren 4 bezwaar indiend tijdens het eerste openbaar onderzoek, 1 bezwaar tijdens het tweede openbaar onderzoek. Dus conform het verslag worden bezwaren die betrekking hebben op de zaak der wegen ontvankelijk doch ongerond verklaard. En artikel 2, de gemeenteraad gaat over dat de goedkeuring van het rooilijnenplan stemt in met de zaak der wegen van de omgevingsverenigingsaanvraag, beslist op de opname in het openbaar domein en verzoekt de kosteloze aanleg van de wegenis als last aan de aanvrager op te leggen. En verzoekt de volgende voorwaarden op te leggen in het kader van de omgevingsverenigingsaanvraag, de voorwaarden van openbaar domein. Dat was het, ja. Prima, ik zie op dit punt geen vragen binnenkomen. Voorlopig toch nog niet? Nee. Dan zou ik zeggen, tenzij dat het schip nog iets wil toevoegen? Nee. Nee. Ik had dat ook. Oké, dankjewel. Het is ook al een herneming van een vroegere dossier. Ja, klopt. Dankjewel, Frikke, voor deze uiteenzetting. Dat is graag gedaan. Puntje 13 schepen. Ja. Ook een herneming van een dossier die al een paar keer de gemeenteraad gepasseerd heeft. In de nieuwe procedure gaan we hier ook eigenlijk de sloop van het bestaand voetbalstadion, uitvoeren van bronbemaling, bouwen en exploiteren van een nieuw voetbalstadion met kleinhandelsactiviteiten en de aanleg van parkeerplaatsen, wegenis en parkeeromgeving op de Olympiasite. Hier heel specifiek de zaak der wegenis en rooilijn. En dat zal Johanna die dit dossier al jaar en dag van heel nabij opvolgt, aan u presenteren. Ja, goeiedag allemaal. Ik kom hier 3 jaar na de vorige keer opnieuw de zaak der wegen van de brugvoorlijn. Iedereen weet ondertussen wel heel goed waar dat ligt. Ik ga direct doorgaan naar het plannetje waarover het gaat, namelijk dit. Dat gaat over de zone die moet opgenomen worden in het openbaar domein. Eigenlijk is dat de volledige site die er in het geel gekleurd staat, met uitzondering van de zone waar het voetbalstadion staat. Dit plan is eigenlijk exact hetzelfde als dat in 2021 al werd goedgekeurd door de gemeenteraad. Dus eigenlijk op dat vlak is er niets aan veranderd. Er is een openbaar onderzoek geweest. Er zijn er 38 bezwaren ingediend. En ik heb in de ontwerpnota de bezwaren die betrekking hebben op de zaak der wegen allemaal eruit gehaald en besproken. Jullie kunnen dat hier ook nog een keer terugzien in de presentatie waarop dat er bezwaar is. Dus eigenlijk gaat het over de inrichting van de parkruimte en de beschikbaarheid van het openbaar domein. De gedetailleerde weerlegging van de bezwaren staat in de nota. Ik ga daar naar verwijzen. Het staat daar normaal gezien allemaal duidelijk in. De bezwaren zijn ook ongegrond, dus er moeten geen aanpassingen gebeuren op basis van de bezwaren. En dan stellen wij voor om over te gaan tot goedkeuring van het rooilijnenplan, zoals het plan daarnet dat ik toonde, dat gele plan. Instemmen met de zaak der wegen, beslissen tot opname in het openbaar domein en de kosteloze aanleg van het park als last aan de aanvraag op te leggen. En dan zijn er ook nog een aantal voorwaarden die zouden mee opgenomen moeten worden. En die voorwaarden zullen leiden tot een aantal planaanpassingen. Dat gaat bijvoorbeeld over de verharding onder de plaszuilen en de fietsbeugels. Ook bij de parkeerstroken. Op een aantal plaatsen is de onderhoudszone rondom het terrein, dat is eigenlijk helemaal aan de buitenzijde van het terrein, staan er hagen en op bepaalde plaatsen is de zone smaller dan 1,5 meter en er wordt gevraagd om dat 1,5 meter te voorzien, zodat de mensen van openbaar domein daar langs kunnen om dat te onderhouden. Ook voor het gemak van de mensen die van het park gebruik maken, wordt er gevraagd om een aantal bruggetjes aan te leggen op de voorziene wandelpaden. En dan ook bij de shuttlebusparkings, ook voor het gebruiksgemak, een aantal zebrapaden. En er wordt daar ook een verkeerspark voorzien. Dat moet een beetje duidelijker liggen, zodat eigenlijk de zaken niet kapot gaan. Dus ik ga nog rap een keer eventjes teruggaan naar het
plan met het ontwerp. Dus het gaat eigenlijk hier door het park heen, wordt er een wandelpad nagelegd en die kruisen overal de wadi's. En omdat ervoor te zorgen dat de mensen niet altijd door die wadi moeten gaan, wordt er dus gevraagd om telkens een bruggetje te voorzien. De zebrapaden is hier de parking oost van de shuttlebussen, dus voor hier telkens een zebrapaadje te voorzien voor de veiligheid van voor de supporters. En hier, dit in blauw, is het verkeerspark. En dat zou een beetje zuidelijker moeten liggen. Om, waar dat nu ligt, gaat dat heel veel overlopen worden door supporters. En als het zuidelijker ligt, gaat dat minder rap kapot gaan. En dan hier kun je rondom rond die donkergroene aanduiding zien, is de Haag, waar dat er dus tussen de perceelsgrens en de Haag 1,5 meter moet komen voor het onderhoud. En eigenlijk is het ja, dezelfde beslissing dat we vragen voor te nemen als 3 jaar geleden. Prima. Oké. Dankjewel alvast, Johanna. Collega Nerink, je had een paar vraagjes uiteraard. Ja, voorzitter, collega's. Twee vraagjes. Eerst en vooral bedankt aan de secretarie om het advies van de korpschef toe te voegen aan dit dossier. Ik merk toch zowel bij de mobiliteitszaal als bij de korpschef, de bezorgdheid, dus dat de uitrol van het mobiliteitsplan de verantwoordelijkheid is van Club Brugge. En ik deel de bezorgdheid, dus dat de uitrol en dan het opvolgen van die mobiliteitsmaatregelen toch zeer goed zullen moeten opgevolgd worden. En ik vraag dat, zoals de korpschef vraagt, dat Stad Brugge daar ook zijn verantwoordelijkheid in opneemt. En dan mijn tweede vraag is, als er al geweten is ondertussen wat de vergoeding zal zijn voor het gebruik van de Olympiacity door Club Brugge, dus is er daar een huurerfpacht voorzien ondertussen? Ik stelde die vraag 3 jaar geleden ook al. Dank u wel. Ja, ik zal twee zaken doen. In en vooral ook goed voor de goede verstaander. Dus het advies, u hebt het advies opgevraagd van de politie. Hè? U hebt het advies opgevraagd van de politie. We hebben u dat bezorgd in kader van openbaarheid van bestuur naar aanleiding van het advies van het MER. Hè? Want hier zit het niet in bijlage. Dit zou zelfs leiden tot de procedurefout. Hè? Dus het is daarom dat ik eventjes, dat ik eventjes juist voor iedereen dat kan doen. Dus u hebt dat opgevraagd, het advies van de politie. Dat was er in het kader van het advies dat wij moesten geven op het milieueffectenrapport. Hè? Dus, want er zijn verschillende keren is dat dossier al gepasseerd bij de gemeenteraad, zodanig dat we heel goed weten wat in het dossier zit. Hè? Want het wordt door onze jurist en onze mensen van de dienst heel punctueel opgevolgd, om geen procedurefouten te maken natuurlijk. Dit is één. Twee, het spreekt voor zich, de bezorgdheid, ook onze bezorgdheid is, dan mobiliteit, dat we dat absoluut gaan punctueel opvolgen. Dat is iets die logisch is, denk ik. En ten derde, rond die erfpacht, nee, naar mijn weten, hier gaat het dus echt over de zaak der wegen is en de rooilijn, is daar nog geen bedrag rond afgesproken. Anders zou ik dat moeten navragen bij mevrouw Van Volstem. Ik ben daar eigenlijk vrij zeker van dat dat nog niet afgesproken is. We gaan die overeenkomst, die erfpachtovereenkomst, wordt opgevolgd door onze Steve de Mulder, eigenlijk onze hoofdcoördinator daar rond. Maar hier spreken we dus echt over de kosteloze grondafstand en de zaak der wegen is. Zijn al een beetje antwoorden, Andries, op uw vragen? Ja, dankjewel. Ja. Prima, Steven, dan kunnen we over naar punt 14. Ja, dus we hebben daar, straks hebben we nog een kleine presentatie van Jorgi rond aanpassing op ons subsidiereglement. Nu hebben we eigenlijk 4 punten waar ik denk geen vragen rond zijn, rond de definitieve toekenningen en uitbetalingen van subsidies, kunst en herstelling. Waarschijnlijk niet. En als dat goed is voor u, Olivier, gaan we dan over naar een kleine aanpassing rond het subsidiereglement voor investeringen in sportinfrastructuur, rond pad- en infrastructuur. Voor mij is dat geen enkel probleem, schepen. Jorgi, ga uw gang.
Een goedenavond iedereen. Als alles goed gaat, dan zouden jullie mijn scherm moeten zien. Wij zien het en wij horen u. Start de klok. Perfect. Goed, dus in punt 19 vragen wij goedkeuring voor een reglement, themasubsidie een flankerend reglement op ons bestaande subsidiereglement voor investering in sportinfrastructuur. En in deze meer bepaald voor de investering in geluidswerende maatregelen. Dus zoals jullie allen weten, maakt de padelsport de afgelopen jaren een steile opmars in Vlaanderen, ook in Brugge. Heel wat tennisterreinen werden de afgelopen jaren omgebouwd tot padelvelden, met een aantal onvoorzienigheden tot gevolg. Dus de impact van padelterreinen op de leefomgeving en de buurt, die blijkt wel wat groter te zijn dan bij tennisterreinen. Om het geluid van de bal op het raket en de vele botsingen tegen het glas maar als voorbeeld te noemen. Dat heeft in enkele buurten van verschillende padelclubs tot heel wat overlastmeldingen gezorgd. Al dan niet met rechtszaken en ombuddossiers tot gevolg. Padel is nog steeds niet opgenomen in de Vlaarwetgeving. En vanuit Vlaanderen lijkt er op vandaag eigenlijk naast enkele tips geen nieuwe richtlijnen te komen. Dus wij hebben vorig jaar een actieplan geformuleerd om toch enigszins een oplossing te kunnen vinden voor die problematiek. En een van die actiepunten daarin was het eenmalig opnemen van investeringen in geluidswerende maatregelen bij clubs die in de problemen komen via ons bestaand reglement in investeringen in sportinfrastructuur. Het reglement streeft er prioritair naar vooral het evenwicht te gaan herstellen tussen de padelsport enerzijds en de leefomstandigheden van de buurtbewoners anderzijds op de plekken waar het effectief tot problemen geleid heeft. Dus in hoofdzaak gaat dat over de realisatie van geluidswanden, geluidsmuren of het overkappen van terreinen om eigenlijk op die manier geluid- en lichtvervuiling te gaan beperken. De basisprincipes van het reglement die zijn gelijk aan het bestaande reglement voor investeringen in sportinfrastructuur. Dat betekent enerzijds gedeeld gebruik, maar anderzijds ook eigen inbreng. Dus we verwachten ook van de club een wezenlijke cofinanciering in de financiering van het project. Maar het laat ook wel toe dat we vanuit de stad een financiële inspanning of een inbreng doen voor clubs die effectief in de problemen zijn gekomen de afgelopen periode. Dus we voorzien enerzijds in die verschillende categorieën een opsplitsing tussen clubs waar hinder gekend is en clubs waar geen hinder gekend is. En dus om in aanmerking te komen voor categorie A en B, moet er effectief een ombudsdossier bij de stad of een gerechtsdossier lopende zijn. Dus dat op die manier. Punt B, het verschil tussen A en B, misschien dat ook kort eventjes toelichten. Het uitgangspunt of het verschil tussen categorie A en B is dat een overkapping niet meer voordelen op vlak van geluidswering met zich meebrengt ten opzichte van een geluidsmuur. En dus de padelclub zelf moet instaan voor de financiering van die bijkomende voordelen op vlak van spelcomfort. Categorie D stipuleert dat clubs waar geluidswerende maatregelen onderdeel waren van stedenbouwkundige vereisten niet in aanmerking komen, als ook de aanleg van nieuwe terreinen en het overkappen van nieuwe terreinen niet in aanmerking komt. Dus de nadruk en de focus van het reglement ligt effectief op het wegwerken van conflictsituaties tussen bestaande padelinfrastructuur en wooncomfort in de verschillende buurten. Beoordelingscriteria die zijn dezelfde als het bestaande reglement. De eerste indiendatum is 1 april en naar gelang beschikbare budget kan nog een tweede indienronde op 1 september toegevoegd worden. Voilà. Prima, dankjewel Jorgi. Dan zie ik dat collega Andries een paar vraagjes heeft. Ja, collega's Schiepen. Voorzitter, bedankt Frankie dat dit reglement gekomen is. Ik ben blij dat mijn interpellaties leiden tot dit. Maar heel concreet ben ik bezorgd naar de situatie op Azalea en in de Witte Beer. Ik hoop dat dit reglement daar kan zorgen voor een doorbraak, dat de procedures daar kunnen stoppen. Dus dat er daar terug rust kan komen voor iedereen, zeker voor de buren.
denk, voor ik ga reageren, Olivier, ging nog een keer dat van Paul doen? Ja, inderdaad. Paul van der Dries vraagt of er in andere gemeenten of steden ook dergelijke subsidies worden gegeven. Denk op wat dat Andries zegt. Ja, dat zijn effectief zijn enkele zorgenkinderen op bepaalde sites rond Padel. En we hebben geprobeerd om reglement te maken om die zorgen op te lossen. Maar ook niet om geld te verkwisten. Wat ik wil zeggen, waar er geen problemen zijn, moeten we ook geen problemen maken eigenlijk. Dus daarom dat die verschillende criteria plaatsen opgenomen zijn en ook benoemd zijn. Maar of dat ook in andere gemeenten is, Jorgi, dat ga ik aan u laten overlaten. Er zijn inderdaad wel wat steden die al inspanningen gedaan hebben. Natuurlijk de meeste kleinere steden of deelgemeenten waar geïnvesteerd is in stedelijke sportparken, in padelinfrastructuur, daar is de stad natuurlijk nog iets nauwer betrokken dat dat bij ons het geval is. Dus er zijn in kleinere steden en gemeenten zeker al casussen waar de besturen ook zelf moeten bijdragen. In de centrumsteden, vooralsnog niet, en bij mijn weten, is er nog niet gewerkt aan een dergelijk reglement. Maar ook daar merken we eigenlijk dat we de vraag nu krijgen van oké, wij willen dat ook wel in overweging nemen. Dus in dat opzicht denk ik dat we een leidend voorbeeld gaan zijn voor heel veel andere steden die zullen volgen. We zijn weer pionier. Hè? Ja, ik was eventjes offline blijkbaar. Horen jullie mij weer? Ja, prima. Sorry, het laatste heb ik dus niet vernomen. Ik weet niet of... ik zie dat Paul ook reageert dat hij het antwoord heeft ontvangen. Bij deze zijn we door de puntjes heen. Ja. Oké. Dan wens ik ieder van u een fijne avond, een interessante avond of een ontspannende avond toe. Ciao. Ja, een fijne avond. Good night.